praat over Nederland waar te doen stilstaan bij de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog. Zo ekki verwerd. In de Martini-kerken waren met muziek en taspraken omkom inwoners van het Dwarpentocht. 8 september 1944 wordt Jezus op transport gesteld naar het concentratiekamp Neuengamme. Jezus Kalveda was 21 jaar oud. Laat alles wat ademt in vrede bestaan. Alles wat ademt in vrede bestaan. Na de betinking in de kerken lutsen stoetmeesken naar het Vrijhof, het centrale plein in het dorp. Daar waren 2 minuten stil te houden en waren de Kroonselijn. Na de betinking op het Vrijhof ging de stoet verder naar het Nederlands Indië-monument, bij het oud-gemeentehuis. Ook daar wat stilstaan bij mensen uit het dorp die in de oorlog omkwamen binnen. De meesten waren nog zo jong. Ze hadden 1000 idealen, maar moesten voor hun vaderland de overwinning binnenhalen. We vinden het wichtig dat de bijen weten wat er ooit gebeurd is. Dat is nou ondertussen zo'n zonder alleen. Het komt steeds verder van die te staan. Terug het verhaal te vertellen. Hij ze nou een gezicht kregen. En die verhaal, dat maar we terug vertellen. Heel bijzonder. En de rust en de stilte, dat zou het meer dan hele product worden. Nu met de Oekraïne dat vrede dus net normaal is. Ik kan net verwachten dat we dit nou mooi met je zo in mijn hebben. Mijn mem, die is als 14-jarige uit Amsterdam hierheen kwam om een beetje aan te sterken. Maar die bleef niet leven trots eten van tulpenbollen en een stuk suikerbiet. Dus die komt maar net weer uit.